In het stadspark De Grolse Weiden ligt aan het Blikpad de imkerij van Grollenaar Stefan Damman. Imkerij Grol is onderdeel van een groter project. Vroeger was hier een kampenlandschap, kleine stukken grond omringd door een doornhaag. Die hagen probeert men weer terug te brengen. Op de grond rondom de bijenstal laat Damman de natuur haar gang gaan. Met medewerking van de Vogelberggroep Berkeland zijn er nog tal van andere zaken te zien en te bewonderen. Omdat er op het terrein rondom de imkerij al steenuilen verbleven, werd in 2020 door de Vogelberggroep Berkeland een steenuilkast geplaatst in het pand van de imkerij. Damman plaatste zelf in het pand een kast voor kerkuilen. Bij de kasten werd een camera geplaatst. Medio april van dit jaar was op de beelden te zien dat in de steenuilenkast een paartje aan het broeden was. Steenuilen broeden over het algemeen van half april tot half mei. En een legsel bestaat gemiddeld uit 3 tot 5 eieren. De broedduur is 24 tot 28 dagen. Na een maand verlaten de jongen al het nest, maar zijn dan nog niet vliegvlug. In april bleek ook dat een paartje kerkuilen aan het broeden was. Het broedseizoen van de kerkuil loopt vanaf februari tot ver in het najaar. Een gemiddeld legsel bestaat uit 4 tot 7 eieren. De eieren worden meestal om de andere dag gelegd, waardoor de jongen met ongeveer dezelfde tussenpozen uit het ei komen. De broedtijd is ongeveer 30 dagen. Na een week of 10 worden de jongen zelfstandig en worden nog maar sporadisch door de ouders gevoerd. Na 3 tot 4 maanden worden ze door de ouders verjaagd en moeten ze op zoek naar een nieuw leefgebied. Als de jonge uilen tot wasdom komen, worden ze geringd. Dit gebeurt door de uilen te voorzien van een aluminium pootring met een uniek nummer. Op donderdag 8 juni 2023 werden de 3 jonge steenuilen geringd door vrijwilligers van de Vogelberggroep Berkeland. Op 22 juni 2023 waren de kerkuilen aan de beurt om te worden geringd. Nu gaan we de kerkuilen ringen. En de kerkuil is een mooie vogel die dus 's nachts alleen maar muizen vangt. 97% van de vangst van de muizen, van de kerkuil is muizen. Dus het is 3% is nog kikkers en andere kleine ongewervelde dieren die hij vangt. Maar een kerkuil, zoals je ziet, is echt een, deze is wel een mooie kleur. Hij fladdert ook al wat en we gaan hem nou ringen. En de ringen, dat is dus, dat doen we om de dispersie van de uil te bekijken en bij te houden. En te zien hoe het gaat met de uilen op zich. Dat betekent dus dat we een ring om doen. En die ring die blijft alleen bij het dier. Het hele jaar, het hele leven van het dier blijft hij dezelfde ring houden. Wordt die ring nou een keer teruggemeld,
kunnen wij zeggen van zo ver is die gevlogen en zover van zijn geboorteplaats is nou een broedplaats. Gemiddeld vliegen ze 20 tot 30 kilometer weg van hun geboorteplaats. De vrouwtjes wat verder dan de mannetjes, maar dat is een beetje het globale. De meeste kerkuilen blijven binnen 10 kilometer van de geboorteplaats. Ze worden ongeveer 10 tot 12 jaar oud. Dat is de gemiddelde leeftijd. Dan kunnen ze 18 worden, maar de meesten worden niet ouder dan 3, 4 jaar. Ze worden dan toch gevangen door andere dieren. De oehoe bijvoorbeeld is een oervogel die de kerkuilen vangt. En ook de meeste gevaren komen, de andere gevaren komen van het verkeer. Er worden heel veel verkeersslachtoffers gemeld onder de kerkuilen. Ze vangen muizen aan de randen van de wegen, waardoor ze ook op die hectometerpaaltjes gaan zitten. En als ze dan op willen vliegen, dan zijn ze niet hoog genoeg en vliegen ze tegen de auto's aan, waardoor ze dan ook weer verongelukken. Een andere oorzaak is verdrinking. En de derde oorzaak, wat ook al vrij vaak voorkomt, nu wat minder dan vroeger, dat is vastvliegen in prikkeldraad. Als je dus een uil, die vliegt altijd laag over de begroeiing heen om de muizen te schatten. En dan zien ze niet soms op tijd het prikkeldraad. En dan vliegen ze in en dan draaien ze zich vast, waardoor ze niet meer uitkomen. En dan gaan ze of verhongeren of aan verwondingen overlijden. We gaan eerst deze ringen. We gaan dan straks ook de vleugel meten. En dan zal ik nog even zeggen wat er aan bij gaat gebeuren. Op die ring staat dus een uniek nummer. Dat blijft altijd bij de uil. En er staat het adres op van het vogeltrekstation uit Arnhem. Wij vragen ook altijd om de mensen, als ze een uil vinden in een ring, om het ringnummer op te geven aan de plaatselijke vogelwerkgroep of aan het vogeltrekstation, zodat we altijd de uil weer kunnen traceren waar die geringd is. Een uil kan geringd worden, deze kerkuil, na ongeveer 20 dagen. Dan groeien de poorten niet meer uit. De ring die past altijd precies om de poort, heeft altijd wat ruimte, zodat er niet ergens te veel ruimte zit, waardoor die ergens aan kan blijven haken. Dus die poort die groeit niet dikker en hij zal zich ook nooit geen last van hebben. Het vleugelmeten, dat doen we om de leeftijd te bepalen. Elke uil, zijn veren, die groeien elke dag minimaal 5 tot 7 mm. En als we dus nou precies de vleugelmaat opmeten, kunnen we aan de hand van tabellen zien hoe oud de vogel is. Deze is 210. Hij weegt 301 gram, dat is een mooi gewicht voor een kerkuil in deze leeftijd. We zullen straks nog precies de leeftijd bepalen aan de hand van die vleugellengte. Je hoort een uil net even misschien blazen, dat doen ze om afweer te werken. Het is natuurlijk niet hun natuurlijke omgeving nou, dus dan gaan ze blazen om de tegenstander of de agressor om van zich weg te jagen. Dat is een natuurlijk proces. Even het vleugelpatroon laten zien van een kerkuil. Dit is heel mooi. Mooi die bandjes erop. En aan de patroon op de vleugel, en met name deze bandjes achteraan, daar kunnen we zien of het een mannetje of vrouwtje is. Deze zijn minder dan 7 mm. En als ze minder dan 7 mm zijn, deze bandjes, dan is het een mannetje. De broedperiode is het voor ons makkelijk, want als een uil op eieren zit, is het altijd een vrouwtje. De mannen broeden niet in de kerkuil, bij de kerkuil. Het mannetje van de kerkuil hoort alleen maar voedsel aan te brengen. Dus het mannetje moet jagen, jagen, jagen op muizen. Als er dus zo hier in totaal 5 jongen in zitten, dat betekent dat het mannetje in een beginperiode toch 15 tot 20 muizen moet aanbrengen. Zijn de jongen allemaal al wat groter, zijn ze meer dan 20 dagen, dan gaat het vrouwtje ook mee jagen en dan brengen ze in totaal toch wel 40 muizen per nacht aan. Deze krijgt weer een ring om zijn rechterpoot. Dat is niet belangrijk, wij doen het in Berkeland en in Groenlo, dus altijd om de rechterpoot. Dit is in een standaard
Maar het zou net zo goed om de linkerpoort moeten kunnen. Daar is geen regel voor. En weer de vleugel meten. Deze is nog iets groter en dus ook ouder. Deze is 225. Een kerkuil legt zijn eieren om de 2 dagen. Dus elke 2,5 dag, de eerste periode kan ook als 3 dagen tussen zitten, wordt er een ei gelegd. Dan begint hij direct te broeden. Vandaar ook dat er zo'n leeftijdsverschil in zit in de jongen. 5 jongen betekent een leeftijdsverschil tussen de oudste en de jongste van minimaal 12 dagen. Je moet oppassen met het pakken met de nagels, want ze hebben hele scherpe nagels. Dat moet ook wel, want daar moet dus een muisje, moet daar in 1 keer mee geknepen worden en doorgeknepen. En dat doen ze ook. De nagels zijn rond en ze knijpen in 1 keer zo een muis helemaal door. In tegenstelling tot wat men wel eens ziet bij andere filmpjes van kerkuilenringen, dat mensen handschoenen aan hebben. Ik ben daar valikant op tegen. Als mensen handschoenen aan hebben, voelen ze niet meer of ze een vleugel breken van de kerkuil. Als je een vleugel breekt van een vogel, 1 keer is nog niet zo spul, maar als je er meerdere breekt, als je meerdere vleugels van een vogel breekt, kunnen ze niet meer vliegen. Je ziet dat deze een wat jongere uil is, want die heeft nog veel meer dons dan die andere. Dus dit zal een van de jongste uilen zijn. Hij heeft ook nog dons op het kop, dus maar verder is de vleugel is al aardig ontwikkeld. Dus die zal alleen, moet nog uitgroeien verder. En ze groeien verder uit, en ze komen hier uit, dit noemen we dus bloedspiegel, de bloedpennen. En daar komen de veren uit, die zitten gedraaid in de pen. Hier zitten ze gedraaid in en ze groeien er steeds verder uit. Daardoor worden ze steeds groter en langer. Kunnen ze ook beter mee vliegen. Wij hanteren de uilen altijd met de blote handen, maar ook met de geur van ons. In tegenstelling tot veel zoogdieren, hebben de uilen geen last van reuk. Zij kunnen niet goed ruiken. Veel zoogdieren, zoals kleine reeën, moet je nooit met handen aankomen. Want die geur is dusdanig van de mensen, dusdanig dat daardoor de ouders soms het dier niet meer accepteren. Uilen en vogels kunnen dat niet ruiken, hebben er niks geen last van. De ouders komen zo vaak, zijn ze binnen 10 minuten, een kwartier alweer terug en gaan gewoon door met het voeren. We kunnen zelfs nog andere vogels bijzetten. Dat hebben we ook al eens gedaan. Dat we dus aan een nestje, waar dus de ouders zijn overleden of verongelukt, dat we daar een andere vogel van een ander nestje bij een hebben geplaatst. En die worden gewoon gevoerd, net als hun eigen kinderen zijn. Nou zijn ze allebei geringd. Ik zal nog even de leeftijden erbij zoeken. Daar aan de hand van de tabel, van de maatvoering van de vleugels, hebben we een tabel, is er ontwikkeld door de Kerk-Uilenberg Groep Nederland, waarop staat hoe lang, hoe oud dan de vogel is. De eerste was 210. Een vleugellengte van 210 geeft een leeftijd van 46 dagen aan. 46. 225 geeft een leeftijd aan van 49 dagen. 242 geeft een leeftijd aan van 54 dagen. 192 is een leeftijd van 41 dagen en 178 geeft een leeftijd van 39 dagen. Er zit dus een leeftijdsverschil in van 39 tot 54, dat is 15 dagen. Dus waarschijnlijk is er nog 1 ei meer geweest, waardoor dat niet uit is gekomen. De oren van de kerkuil, een heel belangrijk onderdeel van zijn lichaam, zitten naast het masker. Hier naast het masker van de ogen, daar aan die kant, daar zit een gat, een gat in het hoofd. En daar. Hier kun je het zien, dat is het oor, de oorgang van de kerkuil. Dat is mijn verhaal, denk ik, van de kerkuil van Stefan Damman van de Bijenstal in Groenlo. We zijn heel blij dat hier ook kerkuilen en steenuilen zijn als vogelwerkgroep. Het is een heel mooi gebied, maar het is maar te doen. Aan de voorkant de steenuilen en aan de achterkant de kerkuilen. Dat is wel heel iets bijzonders. Dus het betekent wel dat hier het gebied
goed beheerd wordt en dat er voldoende luizen en voldoende voedsel is voor zowel en de steenuil en de kerkuil. Een pluimpje op de hoed van de mensen die dit hier voor elkaar gemaakt hebben.